Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja mensen, lieve mensen, welkom bij Cultura.com. Wij zijn nu live aanwezig op de Mauritskade, waar hierachter een demonstratie aan de hand is. En waarover ze gaan demonstreren, dat heeft te maken met president Santokhi. Ik laat jullie zo de inhoud weten met een paar mensen en snel interviewen. Maar gaan jullie mee, we gaan even kijken hoe de sfeer is. Hallo. Nee, is geen chance. Is geen chance. Nee, is helemaal goed. Jalai, na derde taxi koma chanede. Campagne voeren. Lekker gedonder bij je, dat is mee bezig. Strand, man. Asan dit apa in juli ben. Hey, deze man, hè. Gedonder. Nou, zoals je ziet, de spanning is best wel om aan te snijden. Mevrouw, mag ik u vragen? Even gewoon heel kort, hè, want ik hoor u inderdaad. Ik snap het, want ik hoor het. Kunt u even snel, want wij zijn van Cultura.com. Kunt u even uitleggen waarom u hier zo staat? Omdat de president natuurlijk hier zo is, maar wat is uw reden? Nee, maar mijn reden is zeg van dat ik Chan helemaal niet kan uitstaan. Hij is hier naar Nederland gekomen en hij geeft gewoon aan zeg van dat hij voor zijn campagne hier is. En die dingen dat Chan allemaal doet, nee, kan niet. Wij Surinamers, mijn bevolking, Pinaard en Chan komt naar hier om zijn rotzooi hier uit te kraaien. Hij is op bedeltoer en dat vinden we niet leuk. En hij beledigt ons Surinamers. Op Rotterdam, Chan. Mevrouw, jazeker, welkom, hallo. Nou, ik heet Gladys Boutussa. Ik ben een inheemse vrouw, Arawak Lokonodjang. Nou, wat ik aan president Chan, ik wou zeggen Boutussa, maar ja. Wat ik aan president Chan wil zeggen, meneer, Luku Unu, mijn inheemse Lokono, mijn inheemse Kalinya, de trio, de Waraus, de Wayana. Want weet u wat er gebeurt? Wij zijn de oudste bewoners. Jullie zetten ons op parbobier. Weet je, dat de oudste bewoners, eerst waren we op geld, dat was niet goed, dus we moesten weg.
Weet u, help ons. Want wij zijn de laagste en de laagste kasten. Ja. De kasten. Net in India heb je kasten. Wij zijn de laagste. En wat? Je hoort alleen nog de oudste bewoners van Suriname. Men draagt een inheemse, net wat ik hier aan heb. Prachtig. Men draagt inheemse ketting. Weet je, ze represent de inheemse. Maar de bevolking niet. Alleen dat die ketting is gewoon camouflage. Ja. Wij moeten grond kopen. Wij krijgen dat niet. Terwijl het achtergelaten is voor ons. En nu moeten wij kopen. En dat En pakken jullie niet. Ja. Die bijna 100.000 grond. En ze pakken alles van ons. Maar jullie schreeuwen de oudste bewoners. Help ons als wij de oudste bewoners zijn. Weet je, ik ben niet tegen u. Maar doe wat u moet doen voor onze inheemsen. En ook voor de rest van de bevolking. Maar ik ben een inheemse vrouw. Ik ben Arawak Lokonojang. Ik ben geboren op Krupa, zoals ze noemen, Mata. Ik heet Gladys Bouterse. Dansje kabo, mi Diana. Dansje kabo. Dank u wel voor uw korte uitleg. Kabo, mi Togoro. Meneer, wat vindt u nou van deze hele situatie? Ik ga Ronnie weer Brunswijk naar de no actie mi lauw zijn. Nee, maar u staat wel met de reden hier zo. Ja, zeker. Nou, de situatie in Suriname is barbaar. Daarom staan we hier. Anders, waar denk je dat we zomaar onze bed gaan laten om hier te komen staan om leuke dingen te doen? Nee, schat. Want wat zou u graag willen zien van Shantuki? Wat ik graag van Shantuki wil zien, ik wil dat hij met ons toespreekt wat hij dan later wil doen. Ik bedoel, de koers is barbaar. Kijk, die mensen pinaren echt in Suriname. Het kan niet, echt niet. Het kan zo door niet gaan. Nee, echt niet. We moeten echt een oplossing voor zoeken. Kijk, er waren vorige regeringen, we gaan geen namen noemen, maar het was niet zo slecht als het nu is. Het is nog erger. Het is nog erger. Bij het begin was ik blij met ze, maar nu echt niet, schat. Echt niet. Ik ben echt Jammer dat het zo is gegaan dan. Ja, ik ben echt teleurgesteld. Nou, we zullen zien hoe de rest van de avond verder verloopt. We moesten een paar stenen hebben, dan had ik ze gewezen wat ik zou doen. Nee, en u heeft gelijk dat u hier zo staat. U heeft heel goed gesproken. Mevrouw, ik ben van Kulturo.com. U staat met de reden hier. Wat is uw reden dat u hier zo staat? Ja, eigenlijk. Nou, de reden is de situatie in Suriname. Dat kan iedereen zien.
Ja, U geeft gelijk uw kans toen u hoorde dat hij naar deze kant kwam. Ja. Ja, maar hij kan niet voor een lezing voor Anton de Kom zorgen, want ja, hij is niet de juiste man. Nee, precies. Als jij in je eigen land verdeel- en heerspolitiek speelt. Zo te horen. Sorry dat ik u onderbreek. Er komen natuurlijk allerlei mensen binnen. Ja, ik zeg sorry dat ik u onderbreek. Nee, maar gaat u verder met uw verhaal, want hij kan hier niet komen om een lezing te geven. Ja, terwijl je mensen daar in Suriname crepeert. Kijk, ik heb de vraag ook al eerder gesteld aan iemand anders, hè. Maar wat vindt u dat hij hier aan kan doen? Om te beginnen, niet zoveel aan zijn eigen familie en vrienden geven. Bijvoorbeeld zijn vrouw alleen heeft 7 banen. Hij komt hier, hij koopt een heel peperdure een auto voor die ambassadeur. Dat zou hij ook aan die mensen. En behalve dat, hij heeft alles losgelaten. Geen subsidie voor de prijzen. Dat moet hij weer doen. En niemand moet me komen zeggen de vorige regering. Ja, ik voel uw frustratie. En, ik ben niet gefrustreerd, want ik voel het niet. Ik heb mijn baan, ik eet elke dag. Maar het is meer voor uw land. Ja. Lotgenoten. Ja, mijn land. Ja. Dank u wel. Ik voel het voor mijn land. Snap ik. Dank u wel en succes. Ja, dank je. We bedanken ook de inlichtingendienst en de veiligheidsdienst van Suriname die tussen ons is. Yes, we bedanken ook de politie. Wat wij voor Suriname hebben gedaan en de medemensen, onze familie daar, wat naar orde en de kou, wat naar boven het water. En een nieuwe regering daarbij, want sinds we de chimeja, mi saptak dosu na moni ekong, fukatak i familie na yusma daarbij na etsana elang. Dus ik heb gewoon pluimpje en daarvoor een applaus voor jullie allemaal hier die doos en geld sturen in al die jaren. Applaus! Nee, maar wat we zeggen het, we zijn er moe van. Het moet nou eens een keertje ophouden dat we in wilde kunnen leven. Het land is zo rijk. Daarmee je de goud, daarmee je de diamanten. Maar naar de Portugese bevolking moet altijd wat geluk betalen. Want u staat ook hier zo, hè? Wat is uw reden dat u hier zo staat? Dat ik voor Suriname moet vechten. Dit is mijn combatté. Maar wat doet dit eigenlijk allemaal met u? Als u dit zo ziet? Ik ben gebrand. Ik ben zwaar gebrand en dit is niet leuk. Weet je, want hij wil een brug bouwen. Met dat geld kan je wat anders doen. Maar hij geeft ook aan dat hij zeg maar goede banden wil behouden met Nederland, weer opnieuw opstarten. Is dat iets goeds? Ja, hij wil het geld van Nederland innen. Dat wil hij. En vroeger hadden ze 4 zakken. 100, 100, 100, 100. Dat willen we niet meer. We zijn het zat. Nou, we hopen dat het verandering brengt na vandaag. Denkt u? Nou, maar zo'n verandering, daar moeten we nog op wachten. Heeft u er vertrouwen in dat er komt een verandering? Met hem niet. Ik wil een Indiaanse president hebben. Dat hebben we nooit gehad. Inheemse president. Dat moeten we hebben. Laat die man die land een beetje opbouwen met kracht, met gevoel. Want dit is geen gevoel. Van arme mensen roven. Heel veel succes. Jij ook. Dankjewel. Je bent ook van Surinaamse afkomst.
Dat klopt. Dat klopt. Jij ook veel succes. Dank u wel. Dank u wel. Kijk eens wie we tegenkomen, meneer Baba. Dag Baba, hoe gaat het met je? Altijd goed. Altijd Jij staat ook hier zo. Wat is jouw reden dat je hier zo staat? Je hoort het. Het gaat niet zo goed met Suriname. En hij is hier dan voor een paar dagen, maar niemand weet voor wat. Je ziet dat hij dingen loopt te tekenen. Ja, ik heb er gewoon geen goed gevoel bij. Omdat er zijn heel veel leugens gaande. En als je niet komt kijken, moet je ook nooit klagen. Dus daarom ben ik hier, man. Ja. Mooie reden. Wat denk jij dat hij het beste kan doen? Wat kan hij het beste doen? Open zijn. Iedereen zegt altijd weg met die, weg met die. Maar we wouden ook Bouta weg hebben. Kijk wat we voor terug hebben gekregen. Dus weg, maar dan. Ik wil wel de kaarten op tafel zien voordat ik een beslissing maak. Maar het ziet er niet en dan ook niet beter uit dan Bouta. Nee. Wat had je dan gedacht, of had je liever gewild dat Bouterse dan was gebleven in plaats dat hij was gekomen? Eerlijk gezegd wel, ja. Ik had dat wel gewild, want Suriname zit qua financiën, ze willen altijd die staatskas weten. Maar wij weten hier ook in Nederland niet wat die staatskas is. Dus je kan niet zo openlijk, ja, je kan er niet bemoeien met het staatskas als burger. Nee. Weet je, dus er zal een reden zijn waarom alles zo ging, hoe het is gegaan. Maar kijk nu. Nu hebben ze iemand anders. Kijk hoe ze nu stressen. Ja. En dan is zogenaamd die coronaleugen erop gekomen. Ja, nu mag je niet eens je oma gaan knuffelen. Weet je, dus ja, ik denk wees voorzichtig wat je met je mond wenst. Want dit was een wens van heel veel Surinamers. Kijk nu, kijk hoe we nu hier staan te ploeteren. Snap je? En ik denk dat dit sowieso niet gaat helpen. Maar kijk wat... Het is een begin, toch? Ja, een begin met één stap. Ja. Maar ik heb met demonstratie nooit vooruitgang gezien. Helaas. Helaas, ja. Dus kijk, nogmaals, ik wou liever aan de andere kant van de hek staan. Ja. Zodat ik weet wat daar binnen gebeurt. Snap ik. Ik had ook begrepen dat hij natuurlijk een goede band wil houden met Nederland. Hoe vind je dat? We hebben ze niet nodig. We hebben ze niet nodig. We moeten gewoon qua de investeringen die onze rijke Suriname heeft, moeten we gewoon goed spenderen. En kijken wat we met de toerisme kunnen doen. Meer mensen moeten investeren in Su in plaats van hier een tweede huis kopen. De huizenmarkt gaat al jaren naar beneden, maar toch denken we na om hier huizen te kopen. Waarom is dat? We moeten veel meer dozen naar onze geliefden sturen in Suriname. Klagen helpt niet meer. We klagen veel te veel, man. Klaag niet, begin een kleine doos te sturen naar je oma en kijk hoe blij ze wordt. Ja, zeker. Ja. Dankjewel en succes vandaag, hè? Ja, dank je. Hetzelfde. Meneer, u ziet er zo mooi uit. U ziet helemaal Surinaams. Alles wat Suriname heeft, dat heeft u vandaag aan. Wat zegt u? Alles wat Suriname bezit, heeft u vandaag aan. Ja, je moet jezelf laten zien. Want de president van Suriname moet zich ook aan de regels houden. Dus dan moet je je gezicht laten zien. We zijn hier voor alle Surinamers. Alle bevolkingsgroepen, want wij leven als broeders en zusters. En niemand hoeft te proberen om de Hindustanen op te zetten tegen de Afro-Creolen of whatever. Wij zijn allemaal broeders en zusters. En Chan heeft de kans gehad vandaag om een lezing te houden van
de meneer Anton de Kom. Hij heeft gelijk om dat te doen. En waarom zeg ik dat? Ik denk dat hij tot bezinning gekomen is wat Anton de Kom gedaan heeft voor de Hindoestanen die uit Lalaroek waren. In de tijd van Suriname toe als slaven en als arbeiders naar daar ging. Maar Anton de Kom is de man geweest die voor de arbeidsvoorwaarden en rechten is opgekomen. Voor zowel de Hindoestanen als voor de Javanen, voor de Kriolen en allemaal. En als Chan aan mij wil weten wat voor voorbeeld hij kan nemen, dat hij een vader is, een lievende vader is voor al zijn bevolkingsgroepen, dan kan hij een voorbeeld nemen aan Anton de Kom. Maar hij heeft dat niet. Hij gaat de lezing houden, maar in zijn ziel is hij geen Anton de Kom, want Anton de Kom was voor iedereen. En hij is voor maar één groep. Hij is met de etnische verdeeldheid bezig. En daar zijn we voor hier naartoe gekomen. Om hem te zeggen dat wij hier in Nederland dit niet meer kunnen aanzien en niet meer kunnen aanhoren en niet meer kunnen aannemen. Als hij niet kan deugen om Suriname tot een waardig land te maken, moet hij gewoon de weg vrij laten voor een ander. En dat was het. Dank u wel, mevrouw. Dank u wel. Mooie meisjes. Als jij de telefoon achter me houdt, nee, want hij wil gaan, ja, lastig is. Nee, laat maar. Maar wat gebeurt er als je het loslaat? Zomaar. Als je die tas daar zet, dan kan je het rustig openmaken. Dan kan ik het Dankjewel. Ik waardeer uw complimenten. Ja, volg jullie vanuit Amerika. Oh, fijn. Wat leuk om te horen. Ja, like it. Tralies met jouw hond naar Amerika gewoon. En daar ook iets organiseren. Ik ben niet trouw. Mouten en de vorige. Mouten en de vorige. De vorige regering, de vorige regering. Ja, klopt. Denk ik anders, maar in hij ik ben neutraal wat dat betreft. Ja, maar hij heeft ook niet het niveau om op dat niveau te doen. Dus je hebt het echt niet. Dat zijn allemaal zakken. Ja. Allemaal zakken. Ja, ik heb die mannetjes allemaal mee. Hallo, even.
India. Maar ja, die fout wat kan jij niet zeggen. Als dat dan maar vlug gelopen. Maar jij dan met de andere voor dat Tamara me konami American Fraga. Dit na plane morgen de kruis leggen. Nee, hier de kruis leggen. Ja. Wie daar ben? Dat zijn Amsterdam. Ja, morgen 1 uur op een restaurant. Nee, hier gaan ze de kruis leggen. Anton de Kom bij je staan. Ja, dan morgen is 1 uur daar. En zijn jullie van Amsterdam van Rotterdam? Amsterdam en Rotterdam. Ons kantoor is wel in Rotterdam. Ja, want ik was bezig een jaar of was jullie bezig met googelen, weet je wel. Daar zou je een uitnodiging hebben gestuurd. Maar toen kwam de corona. Ja, die heeft heel veel van ons afgepakt, hè? Ja, want ik heb gewoon over de Surinaamse dag in Amerika. Oh ja. Ja, wordt door mij georganiseerd. Oh, echt waar? Ja. We hebben volgens mij wel eens zoiets gehoord, inderdaad. Ja, en ik zal je een uitnodiging sturen, maar toen de corona kwam, ja, het is alles een beetje gestagneerd. Mocht het ooit weer zo ver komen dat het weer plaats mag vinden? Ja, dat zie je wel. Wij zijn als een keer aanwezig aan ons zijn. Ik heb niet dat bij me. Nee, maar ik heb geen informatie. Dus dan ga je zeggen, jij moet daar wel. Hij kan contact met ons komen, wij zijn heel makkelijk bereikbaar. Ik heb geen informatie. Gewoon via onze website dan informatie. Leuk, dank u. Ja, want ik vind dat jullie echt, jullie zeggen, ik vind dat jullie neutraal zijn. Ja, dus ik vind dat jullie echt... Kijk, ik hoor van om die media te observeren, weet je wel. Ja. En ik vind als je neutraal bent, dan zegt het veel hè, voor de samenleving, weet je wel. Kijk, je hebt bepaalde van die radio-reporters, die hangen soms. Toch wel. Ja, you know, they hang, you know. Nee, wij proberen inderdaad, wij zijn voor heel... en dat maakt voor je, ik heb bijvoorbeeld, als je praat over die radiostationen ook, hè. Kijk, mij gaat naar, ik weet niet of je kent, Iwan Lewin. Heel vaak zag ik de namen wel. Ja, Iwan Lewin, dus hij is neutraal. Toen je hebt andere radiostations, bij Radio Maat, staan vast, kan ze noemen, hè. Ja. Nou, je hebt een uitzending krijgen, die kunnen mening geven, op welke manier dan ook. Ja. Als een Meneer, dank u wel voor uw woorden. Ik waardeer uw boodschap. Jullie staan zijn jongen in zijn hoofd geschoten. Dan ben je nou president. Je moet weten wat je zegt. Dat is ook een drugsdealer. Niet alleen maar Boutersen. Jan is ook een drugsdealer. En jou, Jan. Als je niet weet, weet je niet. Hij is eindelijk een president. Wat voor president? Hij is een moordenaar. Hij is een moordenaar. Hij is een moordenaar. Zoals jullie hier zo zien wordt iemand van deze zender aangevallen door de presentator. Mag ik even? Hallo. Die duivel in die kerry. Hij is geen drugsdealer. Mevrouw, mag ik drugsdealer, die duivel. Ik zie aan deze man echt. Luister, ik vind het echt jammer. We hebben niks tegen Jan. Eerlijkheid. We willen justice. Ja, snap je? Het is een staatshoofd. En we willen wel duidelijkheid hebben. En hij is gewoon een drugsdealer. Brunswijk is
We praten oneffectief. We praten oneffectief. Hij is heel gevaarlijk. Vraag wat er met hem aan de hand is. Wat is er? Je moet weten wat je zegt. Je moet niet zomaar iets komen uitschrijven met je man. Kies je woorden, maar man. Je moet niet te Suriname. Je moet vallen. Erbij, Misha. We zijn bij. Hij wordt weggebracht. Maar wat was er nou? Dit is het scenario. Dat is het juiste scenario om anders te creëren. Hij heeft een uitspraak gedaan. Ja, en dat is nou. Je bent toch een journalist? Je bent toch een journalist? Hij mag wel zijn mening geven, maar je moet dingen ventileren voordat je een mening geeft. Je moet de situatie inschatten, ook als journalist. Hoe kom ik erin? Hoe begin ik gesprek? En zelf de uitdrukking geldt, de toon maakt de muziek van je intenties neer. Als je zeg maar objectief komt om een interview af te nemen, dan kan je niet beginnen met brood te vertellen. Dat is een spannende situatie. Jammer dat het zo is. Dekio krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Het was even spannend. Je noemt de actionist toch? Hij zou echt een goede keuze. Ja, ik baal. Weet je wat ik ga doen? Ik ga het er even eraf halen, want dit is uitgevallen, zie ik. Dit is uitgevallen, zie ik. En dan ga ik hem even eraf halen en er weer in doen. Kan je mijn bril goed zetten? Ja, yes. Ik ga even kijken of... ja, het is live. We zijn live, hè. Hier, 30 minuten live al, hè. Bijna. Laten we zo filmen. We zijn niet gewend omdat we dit doen. Ja. Wat pittige mensen zitten. Ik wil hem eraf halen en weer erop zetten. Doe maar. Sorry mensen, eventjes, we gaan iets zeggen. Nee, hoeft niet. Hoeft niet, ik ga hem gewoon eraf halen. Kijk, dit is dit stangetje? Juist. Hij komt op prestatie. Want hij is toch van... Je kan niet over 10 jaar erop. Goed ding, joh. Dat zijn attracties. Als ze uitvallen, dan laten we weer gewoon in de steek. Nu is hij weer aan. Even kijken of er... is de batterij misschien zo? Hij is een krokodiller, hij is een moordenaar. Wat is het verschil? Zeg erbij, is Jan vermoord. Ik kan hier op dat Ja, maar je moet het vanaf zijn, hè. Kijk, hij gaat wat zeggen, waardoor de politie jullie weg gaan sturen. Ja, maar hoe zijn dat bij donder? Maar van welke omroep? We moeten ook opkomen. Maar van welke omroep was het? Wat is een journalist? Een journalist kan niet over 10 jaar praten, moordenaar. Maar dat is ook aan die game, maar van contact gewoon op 14 en van die soldaten, maar nou rokken. Hij heeft het geweten. Ja, weet je wel, dus dat is niet vanaf zijn, hè. Maar hij heeft
het geweten, dan ik ben morgen. Ja, want die bent ook met een ja, de naam is te steunen. Maar ik kan ook je hebt familie daar. Kijk, eigenlijk zijn de Surinamers ook een beetje schuldig. Omdat ik heb heel veel mensen die naar binnen zijn gekomen in Suriname met corona, wat Bouterse dicht had gemaakt, die gaten, heeft Jan opengemaakt. Hoeveel van die Surinamers zijn nu dood? De helft van Suriname, maar die zijn door. Ja. Dus ik moet en als ik een gong had, had ik zo maas neergeschoten. We gaan even eruit. Geen geweld op, hè, mevrouw? Nee. Maar ik bedoel maar, weet je, het is niet leuk, Nee, het is niet leuk. Nou, succes dan, hè? Ja, schat, dankjewel. Ik hoor dat het geluid is. Als ze schrijven dat het geluid is uitgevallen. We gaan er even uit, ik weet niet waarom. Dit is weer erin. Is het geluid weer binnen? Geluid is. Kunnen de mensen reageren of jullie alweer wat horen? Horen jullie weer wat? Nee, ja, geluid, check. Je kijkt zo serieus. Gaan we dit even houden? Kan je dit, protest, kan je dit naar boven? Hoe ben je hier beland? Wist je dat? Ik ben van cultuur, ben ik hier gekomen. Wat doe je precies? Dit toch? Kan je dit naar boven draaien? Juist hem. Helemaal? Ja. Nu hebben ze wel weer geluid. Oei, gaat een uitdaging worden dit. Kan je... Ik wil dit er... even kijken. Naisha, kan je dit voor me trekken zo naar boven? Dan kan ik hem... Nog meer? Ja, is toch... Yes, oké. Ja. Goed. Oké, we moeten het maar even zo doen. Het is oké. Ik wil straks weer proberen met het.
Nederland. Ja, ook. Ook. En Suriname en Nederland. Ja, laten ze kijken. Oké, laten ze kijken. Toch, nu, ik ben tevreden. Ben je niet tevreden? Ik ben tevreden. Ik ben tevreden omdat het kan drukker zijn, maar dit beetje is goed signaal. Ja toch? Ik ben wel tevreden hoor. Als ze schrijven, wat schrijven ze? Het is live. Oké, maar Chan is er nog niet hoor mensen. Chucky moet weg. Hebben jullie me gehoord? Chucky moet weg. Suriname, doen best, Boeraman. Maar nou je kapot niet vissen. Nee, je praat. De herkenning heb je stinkbaar. Ze willen zien wie praat. Ik ben het. Maar jullie hoeven me niet te zien. Ik zeg niks meer. Oh, je scorpio. Ik scorpio. Ik kan wat kan verder. Nee, ga maar liggen, dan ga je zitten. Je bent aan het filmen. Surinaamse jullie staan om het meer weg te krijgen. Precies. In het twee woorden. En jouw eigen vrienden, werkgever en die jouw vrienden, die een neefje, tante, alle mensen als jij bijvoorbeeld bij de regering zou werken, bijvoorbeeld, als je bij de regering zou werken, dan ga je bij de Maar ken ik ook een paar Ik ben kritisch. Ik sta niet aan. Maar nee, ik heb nog een vraag. Hoe lang gaat dit nog duren? Het duurt bijna 400 jaar. Er komt geen discussie. Er is geen beweging. Wat moeten we doen? Wat doet hij hier? Wat ik hier doe, ik ben nu vastgeketen. Altijd aan het slapen. Vroeger was ik niet slapen. Op school. Wij zijn niet alles van maar op slaap gemaakt. En ik blijf het zeggen. We zijn nazaten. Als er iemand is die strijdt, behalve dat hij is, maar ik ben ook een strijder. Als er iemand is die strijdt voor Dus eigenlijk zijn we hier voor meer dan alleen deze lezing. Ik blijf het zeggen, wij doen wel met immigranten. En ze zijn immigranten. Ze zijn geen slaven geweest. Ze zijn in Suriname gedeponeerd. Wij zijn vandaag gebracht. We zijn daar naar Suriname gebracht tegen onze wil. En dan met de Mustafa versleurd. Dat ik je kan knappen voor deze was aan het antwoord komen over de slavernij. Hij kan zich niet vinden over hoe wij als Blakka moeten vinden. Het heeft niets te maken met dat hij de president is van Suriname.
Van jou zwarte mensen op straat komen, dat die jij als mensen ons te woord te staan. We hebben brieven geschreven naar jullie allemaal en jullie hebben niet geantwoord. Ja, de enige persoon die heeft geantwoord is. Jullie hebben ons teleurgesteld. Laatste vraag. Strana grong ekari Waso pegata bongo Vivo serito Rebus Streles Pelino Safrede Lado de mi vecima Ja, we zijn nu achter mij. We zijn nu achter mij. Ja, we zijn er achter mij.
heb stickers in mijn tas. Stickers in mijn tas. Kan je erbij denken? In een vakje. Aan de voorkant of die grote? En die ganten? Deze heb je niet meer nodig. Ik wil straks wel proberen hoor. Ja, millimeter. Ja, van mij. Je weet nooit toch? Ja hoor. Yes. Ja, toch midden, jongen, midden, man. Wat doe je dan? Ja, kijk op. Die tijd nog toch? Als we iets verderop staan, dan kan je denk ik wel wat zeggen hoor. Als we checken of er nog beeld is. Robin. Ja. Ja, zo ben je als wat ik niet deed. Ik heb een alas maar deed. En als je bepaalde dingen doet, wijs niet. Zullen we even kijken of we weer wat geluid horen? Ja, ja, zeker. Ja, gaan we doen. Gaan we doen, zeker. Nee? Of is het niet leeg? Nee, het werkt niet. Nee, dit werkt.
draadjes met... Wat is de eerste keer dat je het gebruikt? Ja, dat klopt. Ja. Kijk, ik ga je een mooie sticker geven. Dankjewel. Ik zag jullie op om dit soort. Ja, nou, we zijn er. Ja, ik ben blij dat ik jullie... Ja, fijn, dank u wel. Ja, nee, we zijn, het is ons gelukt hoor, dat we hier aan zijn. Ja, precies, ik zie je toch. Ja, dank u wel. Succes, dank u ook. Dank je wel. Hoeveel kennen mensen? Check. Horen jullie geluid nu? Horen jullie geluid? Kunnen jullie laten weten in een comment opnieuw of jullie wat horen? Of het geluid goed is? Laat het alsjeblieft weten. Ben ik goed verstaanbaar? Geen reactie. Lieve mensen, willen jullie mij laten weten of het geluid goed is? Anders... Yes! Dank jullie wel. Dan gaan we gewoon verder hier bij de demonstratie. Vanwege de aankomst van president Santokki, Surinaamse president. Veel Surinamers staan hier om te demonstreren. Hou ons even in de gaten, blijf erbij. En ja, we gaan gewoon even kijken wat er verder gaat gebeuren. Ik heb net te horen gekregen dat Santokki nog niet aanwezig is. Ik herhaal, Santokki is nog niet aanwezig. Als het goed is, komt hij er nu aan. Wij gaan nu een beetje naar voren en kijken of we een glimp kunnen vangen van de Surinaamse president. Mensen zijn ontevreden dat hij hier zo is. Daar komt hij. Als het goed is, hier zit hij. De Surinaamse president. Dan long will see
Nee, maar dan moet hij zijn donnie houden. Dat is ook bedrijf. Dat is ook bedrijf. Nee, dat is ook bedrijf. Nee, maar dan moet Ik denk dat we zo gaan afsluiten. Ja. Ja, dames en heren. Even naar afstand. Sana may big no no. Sama Frisaka. Kulturo TV. Oye, ja. Even de man die boy doen. Ja, maar ik hoop dat het ja. Foto's, hè? Cultuur TV versterkt. Foto's is. Zo maar mee volgen, ja. Ja.
Ga even kijken of ik met de microfoon nog even lukt voor een afsluiting. Komt in beeld. Even checken mensen, horen jullie mij? Horen jullie geluid? Willen jullie even laten weten of jullie geluid horen alsjeblieft? Ja, nou fijn, ik krijg net een bevestiging. Zoals jullie net hebben gezien, hij is gelijk naar binnen gegaan. Met heel veel bewakers om zich heen. Dus je moest echt heel goed kijken tussen al die mensen waar hij stond. Totaal geen reactie. De publiek werd alleen maar bozer. Je voelde de spanning, je voelde de verdriet, je voelde gewoon eigenlijk alles. En het was eigenlijk wel prachtig om hier tussenin te staan. Hoe mijn lotgenoten, de landgenoten van Suriname een eenheid werden vandaag. Blijf Kulturen.com in de gaten houden. We kan ons vinden op Facebook, op Instagram. We hebben zelfs een TikTok-account. En onze website natuurlijk voor de nieuwste nieuws vanuit Nederland en Suriname. Dankjewel voor het kijken. En ik zie jullie graag de volgende keer weer. Mijn naam is Neisa Show en een fijne avond. Het werkt wel, hè? Maar af en toe... Ja, want af en toe dat die uitvalt, dat weet je dan niet. Voor het geval als je toch de vlam in de pan gaat slaan. Maar die mannen weten niet. Niemand wil de vlam in de pan. We willen gewoon een dialoog aangaan. We willen juist een dialoog aangaan. Ze zeggen niet waar. Snap je? De reacties zijn echt verdeeld. Ik zag het net al. Ik ga het even laten staan. Dat komt. Shang. Willen we niet wat daar voor die potentiële cultuur TV? Shang en Neisa Show. Neisa Show, ja. Dankjewel. Ik waardeer het enorm. Ja, maar. Papa, je mag hier een programma maken. Mag je? Ja, ik maak even live. Hoe mag je naar binnen? Je bent als journalist. Je passeert. Ik heb met die ATV en hoe werd. Nee, maar je nationalist. Dat snap ik het niet zo. Nee, maar sabi dat yung kultura ko live, in een collega van Suriname met die babo, weet je? Is het Suriname dan? Ja, met die baakbando. Ik wil alleen van je naam, hè? Oh ja? Shang. Ik waardeer, ik heb je live gezien nu. Ja? Nou, is toch leuk? Je loopt in de keuskaart, toch? Dat klopt, ja, keus. Shang-Chi, je naam. Shang. Nee hoor. No hornot lo tambri pinu srefi. Una de westra namang. Vaderland. Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je zat vat toch? In mijn
ati, Srana. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Talk about Suriname, yeah, yeah. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. We